vandaag een MOU ondertekend met Matches over stamceldonoren, eigenlijk dan bloedstamceldonoren. Een hele mooie stap voor Aruba, waarin we gaan proberen door middel van een awareness campagne allemaal mensen te krijgen die uiteindelijk zich gaan registreren als bloedstamceldonor. Het liefst zo jong mogelijk, om uiteindelijk andere mensen die bijvoorbeeld leukemie hebben te kunnen helpen met een stamceltransplantatie. Om eigenlijk te zorgen dat ze beter worden. In de huidige database zijn er te weinig mensen opgenomen van onze eilanden. En deze eerste stap nu van Matches om naar Aruba te komen en om hier samen die database te gaan vullen, is een hele belangrijke stap voor de nabije toekomst. Ja, als HOH, als directeur, ben ik onwijs trots dat we dit doen en ik kijk heel erg uit naar de resultaten om een nog mooiere gezondheidszorg voor Aruba te creëren. Ja, het is eigenlijk voor Matches de eerste keer dat wij buiten Nederland ons gaan inzetten voor het werven van donoren. Het is natuurlijk zo dat Aruba toch nog een beetje Nederland is, want het hoort wel tot het Koninkrijk der Nederlanden. Maar het is desalniettemin een hele grote stap om zeg maar onze inspanningen om meer stamceldonoren te werven uit te breiden naar de Antillen en ook Aruba als eerste eiland te kunnen verwelkomen in dit hele project. En we zijn heel erg blij dat het ziekenhuis zo ontzettend enthousiast is om mee te doen hieraan. En we hebben er ook alle vertrouwen in dat we voldoende donoren gaan vinden in Aruba.